Voor het eerst sinds 1923 heeft de stad Haarlem, die deze dagen haar 700-jarige bestaan viert, weer haar nationale voetbalkampioen. Het is de voetbalclub Haarlem die de stad dit mooie geschenk heeft gegeven. In een enerverende wedstrijd slaagt de ploeg erin de noordelijke kampioen Heerenveen te verslaan. In de eerste helft gaat het spel vrijwel gelijk op en de rust komt met blanke stand. Kort na de hervatting komt het eerste doelpunt. Onmiddellijk daarna brengt Kik Smit met een kopbal de stand op 2-0. En hier zijn ze, de landskampioenen. Onze hartelijke gelukwensen.